De Bluebirds hebben de primeur. Het vrouwelijks trio dat Elske de Wal onderdeel van uitmaakt. Die het 2 optredens van 44 minuten. In kwarten mij er weer 100 mensen de theater zien. Maar Safir is het nog net. Blieft het wel los, Geert? Ja, hartstikke leuk. Ja. Al is maar van iets publiek nog, hè? Nou ja, dat is net over. Ja, goede sfeer, mooie toestroom weer om gezamenlijk weer alles te hervatten en te herstatten. Ja. Fijn dat dat we kennen, hè? Ik voor de vrouwen. Om weer optreden te kunnen. Eerst eens even 3 avonden om het te proberen. Ook omdat we, wat belangrijk is, we moeten natuurlijk de regels van die RIVM, die moeten we goed hanteren. Hoe gaat het publiek zich gedragen? Daar willen we even kijken hoe dat werkt. Voor de artiesten zelfs is het wel even wennen om voor 30 mensen te spelen. Ja, we hebben geen keus, dus we moeten het er maar dwang. En voor u is het eigenlijk, het is ook heel leuk om heel intiem te spelen. Dus ik denk dat dit is wel de kans voor ons om de Ziggo Dome uitverkocht te krijgen misschien. Ja, dat is het plan. Ja. Dat gaat zeker. Gaat helemaal komt vanavond online. Ja. De Harmonie hoopt dat er nog meer verruiming komt. Zo willen ze graag de afstand van de oordelmeter weer ombrengen naar 1 meter. Dat zo'n protte verschil meidje in de exploitatie van de Schouwburg. Baby, that's great advice.